Hey yo mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe City Skyline op mijn kanaal, Robin. Vandaag alweer de vierde aflevering van City Skylines. En we zitten inmiddels al op bijna 80.000 inwoners, jongens. Dat gaat echt super lekker. We hebben alleen weer aardig wat probleempjes, wat aardig wat liggen gebouwen. Dus laten we dat maar eventjes gaan oplossen. Dat doe ik natuurlijk door middels van een timelapse, want ik heb er wel aardig wat, zie ik. Dus laten we dat even zo. Laten we dat even gewoon zo doen. Ik zie jullie zo als ik al deze. Ja, liggende gebouwen heb verwijderd. Dus tot zo! Yo mensen, welkom weer terug. En yeah, het is toch wel een werk, jongen. Ik moet eigenlijk even een mod gaan installeren dat we dat probleem kunnen gaan behelpen. En ik weet niet wat hier allemaal aan de hand is met allemaal dood wezen. Wat is daarmee aan de hand, jongen? Hoe zit het met mijn dead care? Ze moeten het toch wel aankunnen, maar ze hebben het gewoon even druk nou. Dus dat komt wel goed, ben ik bang voor. Dan moeten we gewoon even geduld hebben. Of we moeten meer van die scheidingen plaatsen. Want ik heb daar wel aardig wat. Hier heb ik er maar één, zie ik. Oh my god. Dat is niet zo heel goed. Even wachten hoor. We pakken even deze. Hier heb ik. Ik heb er echt zoveel. Maar volgens mij nog steeds te weinig hoor. Kijk, we plaatsen hier nog wel eentje bij ergens. We moeten dat gewoon geregeld hebben hoor. Oh, kom op jongens. Want ik wil niet in de. Ik wil mijn aantal inwoners niet laten dalen. En we hadden. Ik zag net ergens een waterprobleem. Waar was dat nou weer? Hier was dat. Wat is dit nou weer? Wat is hier aan de hand? We hebben hier toch water. Oh, jullie hebben geen water. Oh my god. Mijn oprechte excuses, mijn jongens. Hier, jongens. Alsjeblieft. Dat is ook weer verholpen. Dat is weer top, jongens. Kijk eens aan. Ik snap echt niet wat dat is met dat dode probleem hier. Dat hier. Het station is een dode probleem. Ja, los zich wel op. Check die treinen, hoe druk het hier is met die treinen. Nou, we hadden in de vorige aflevering hadden we ook een aantal spoorweggetjes aangelegd. Wat natuurlijk uiteindelijk wel geholpen heeft, zie ik. Alleen dat dode probleem, dat vind ik niet zo heel fijn. Maar dat lost zich al langzaam op. En ik krijg nog meer lege gebouwen. Wat een poep zo, jongens. Nou, laten we daar maar even overheen kijken, want het is gewoon keiharde ruk. Dus hier had ik een spoorweg aangelegd. Kijk, top. Kijk, hier komt ook wel een vrachttrein die gewoon lekkere goederen gaat leggen. Kijk. Hartstikke top. Mooi hoe het allemaal werkt, jongens. En hoe is het verder? Hier loopt het allemaal druk. Lekkere parkeergarage, goed. Het loopt wel allemaal vloeiend. Wat is dit nou? Hier heb ik hier nou een stoplicht of wat? Oh my god. Ja, het loopt wel, maar het is niet de bedoeling dat je een stoplicht op de stalweg gaat krijgen. Dus laten we die ook maar even deleten, want dat wil ik niet, hè. Weg ermee. Ik snap niet waarom ik hier een stoplicht heb. Jongen. Ongelooflijk, jongens. En hier, dit is ook perfect het punt gemaakt hier. Ik ben trots. Hier had ik het... Oh nee, waar was het nou? Hier heb ik het ook aangepast. Hier heb ik ook uiteindelijk een rotonde ervan gemaakt. Dat het liep allemaal niet zo hoe ik het wou. En dat word ik toch niet zo heel blij mee, natuurlijk. En hier heb ik weer wel liggen gebouwen. Ja. Maar goed, we gaan even koeken. We moeten gaan uitbreiden weer. We gaan hier dit stukje. Deze weg gaan we eens even verbinden met die weg. Dus laten we daar. Oh, eens even. Ik weet even niet. Want dit is een twee richting. Dat is hartstikke top.
Dan gaan we dat even doen. Dan gaan we even in twee richtingen weg en schip. Maar dan doen we die gewoon hier op aansluiten. Bam! Dan kunnen ze ook van A naar B. En dan moeten we natuurlijk weer even die stroom aan gaan leggen. Want anders krijgen we weer problemen. Wat is dit nou weer? Jongens, wat een onzin. Oké, komt goed. Komt goed. Zo. Oh my god. What's happening? Wat een klotenzooi, jong. Kom, dat doe niet zo lastig. Nou, en als iemand nou weet of dat toevallig ook van die soort van onzichtbare kabels zijn of zo, dat is ook wel chill. Dus laten wij hier eens even een kantoorgebiedje gaan aanleggen. Gewoon omdat het kan en dan even kijken, dat lijkt me verstandig dat we dan die kan doen. Dan kunnen we hier uiteindelijk nog een de woonwijk gaan uitbreiden. Dus beginnen eens even een mooi weg hier zo recht zo de gaat aanleggen. En dan doen we deze doen we allemaal even kijken hoor. Ik wil eigenlijk allemaal van die soort mooie inhammetjes. Komt dit nog niet zo lastig? Ja. Oh jongen, lekker scheef. Ah, hartstikke mooi jongens. Hoeft dat er recht te zijn? Kijk zo. Dat vind ik wel mooi. En dan doe ik dat ook gewoon aan de andere kant. Ja, dan gaat die weer natuurlijk weg. Maar dat maakt niet uit. Dat komt allemaal wel weer goed. Nederland. Ik kan die kabel denk ik ook wel weghalen uiteindelijk. Dan gaan ze natuurlijk gaan zeuren. Hebben ze dat überhaupt nodig, deze stroom? Dus mij niet hoor. Zou je denken. Die krijgen van hier, krijgen die stroom. Maar we die krijgen... Van daar. Nee, dat heb ik helemaal niet nodig. Daar hebben ze ook stroom, dus dat kan helemaal weg, dat kabelzwik hier. En dan doen we dat ook gewoon. Hoppakken, weg ermee. Hoi, hoi, hoi. Kijk, dan wil ik hier... Dan wil ik sowieso even water aanleggen. Laten we dat maar eerst even doen. Anders gaan ze weer janken. We hebben geen water. Dat willen we niet hebben, jong. Dat willen we niet hebben. Nou. Dus dan gaan we even naar deze. Ik wil... High Destiny. Die wil ik hier hebben. En die kantoor wil ik hebben. Dus dat laat... Oh, die moet ik uiteindelijk ook nog wel weg doen. Maar dat komt goed. Doen we even hier allemaal. Zo. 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 Er komen hier ook nog wat kantoortjes. Dat vind ik helemaal top. Kijk, dan gaat zich dat wel realiseren zo. Bam. En dan doen we nog wat kleine winkeltjes hier. Hoppakee. Kijk eens aan. Dan gaan ze zich alweer lekker bouwen. Cool. Dit moet ook weg. Weg ermee. Klote zo hier. En dan moeten we eigenlijk wel even kijken of wij hier nog wat politiebureautjes. Zo. Sowieso nog even een ziekenhuisje erbij zetten. Alles toegankelijk is. We zetten. Ik moet gewoon overal iedereen. Anders vergeet ik dat, jongens. Ik weet wel hoe dat gaat. Dan vergeet ik dat gewoon. Dan vergeet ik gewoon steeds een. Hè? Ik wil een groot politiebureau hier. Dit is wel een mooi politiebureau. Ik kan wel lekker daar. Dan gaan we ook even wat parkjes erbij zetten. Dat is ook altijd wel leuk. Dan hebben die mensen wat te doen in de pauze. Let's go. Hier eentje. Dan hebben we hier aan de rand eentje. Dan is dat helemaal top. Dan hebben we nog wat leuke dingen. Parkeerplaatsen. Nee, heb ik niet nodig, denk ik. Heb ik niet iets leuks voor erin? Hier, wat is dit allemaal? Ik wil iets leuks, jongens. Even kijken. Wat hebben we hier? We moeten eigenlijk eens een keer wat leuks hebben. Hier hebben we nog een shoppingcenter. Dat is cool. Bam. Moeten we denk ik wel een parkeergarage erbij zetten. Dus laten we dat zeker even doen. Even kijken. We moeten deze hoge gebouwen moeten ook eens allemaal in gebruik gaan nemen. Kunnen we misschien wat doen hier? Deze zetten we gewoon hier. Bam. Ik weet niet of die te groot is. Hij is wel een beetje luidruchtig, zeg ik. Kijk eens aan. Dan hebben we dus een hoog gebouw. En dan hebben ze nou weer geen stroom. Maar dat hebben we zo gefixt. Dan leggen we gewoon deze zo. Hoppa. Kijk eens aan. Tada. En zo staan er ook weer gebouwen, jongens. Dat, hopelijk worden ze daar blij mee. En dan gaan we lekker hoge gebouwen hier creëren. Want we hebben er al één. En ik ben nou weer... Klaar met dat lege gebouw wat me in mijn ogen uitsteekt.
Weg ermee. En die heeft daar ook geen water. Waarom heb jij geen water, mijn jong? Ben jij als enigste wat je over is geslagen? Ja, alsjeblieft, hè? Waarom sluit je dat niet aan? Ik wil er wel mooi even aangesloten hebben. Want het moet wel een beetje realistisch zijn, mijn jong. Alsjeblieft, heb jij ook water? En dan doe je probleem, dat los ik wel op. Ik heb hier nou... Oh jongens, hebben ze daar weer geen water? Wat is dit nou hier? Dat geloof je toch niet, hè? Nou, ja, op. Nou. Jongens. Don't blame me dat ik het niet mooi aanleg. Maar ik vind het wel hartstikke prima. Dat ziet toch niemand. Jongens, ik vind het wel mooi. Alleen dat dode probleem, dat is echt... wordt wel een minder, zie je. Wel een minder. Hier waren het net handig veel. En nu zijn het op het moment. Alleen die lege gebouwen. Daar is een app voor. En die ga ik ook zeker even downloaden. Kijk eens aan, jongens. Wat wordt het mooi, jongens. Ik ben echt trots erop. Dit sluit zich wel allemaal mooi aan. En dit wordt nog wel een drukke weg, naar mijn mening. Even kijken hoor. Of dat nou eens een goed idee was om dat zo aan te leggen. Want het is nou wel een druk punt. En... er ook weer die scheid stoplichten, jongens. Ik heb een hekel aan het stoplichten, weten jullie dat? Dus die halen we ook gewoon lekker weg. Zo, hoppa, let's go. En mooi dat supermarkt hier. Wat is dit eigenlijk? Tankstation. Ja, er ligt hier zo'n random klein tankstationtje. Beter een parkeergarage aanleggen. Dit is wel mooi. Het ziet er wel mooi uit, jongens. Alleen die stoplichten, dat zit me echt gewoon niet. Dat ga ik ook allemaal weghalen ook. Maakt er niet uit, joh. Boeien. Het is City Skylines, jongen. De mensen rijden gewoon door elkaar heen. Kijk eens aan. Als ik dit nou gewoon eigenlijk aansluit op elkaar. Dan gaan we dat ook even doen. Even kijken, hoor. Deze wil ik hebben. Ja. Kijk, en af en toe even zo'n... tot ze ergens een rondje kunnen rijden. Kunnen we uiteindelijk meer gebouwen... creëren. Hoppa, kijk. Dan hebben ze wel een mooi... Kan ik deze nog? Ja, dat gaat hartstikke prima. Kijk. Dan kunnen ze dus een mooi rondje rijden. Dan doen we dat ook aan die kant. Zo. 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 Hij ziet dat... Dan kunnen ze wel iets beter rijden, naar mijn mening. Hoeft niet overal. Hier misschien ze er ook nog even. Lukt wel. Kijk eens aan hoe dat lukt, jongens. Nou ja, een beetje scheef, is niet lelijk. Appa, is toch weer mooi, jongens. En dan gaan we zakken alleen in een aantal inwoners aantallen. Dat vind ik niet zo heel fijn om te zien. En dan gaan we eigenlijk even iets aan doen om door hier ook even... een beetje te gaan uitbreiden. Ik wil eens een keer iets anders. Een andere wijk, een andere weg. Hebben we iets leuks? Wat is dit allemaal hier? Ja, deze is wel leuk misschien. Dan gaan we hier gewoon huizen knallen, jongens. Even kijken hoor. We moeten even knoeren. Deze weg. Sorry jongens, jullie gebouw gaat eraan. Dit is eigenlijk de hoofdweg. En dan gaan we hier in ieder geval lekker een beetje een woonwijkje van maken, jongens. Lalalala. Zo, ik vind dat wel mooi. Zo, lekker mooie kronkelborg hier erin. Hoeft niet altijd dat recht toe recht aan. Die hierop aansluiten. Kijk, en dan kunnen we dat ook aan die kant doen. Altijd die rechte wegen ook, jongens. Ik hou er niet zo van. Weet je dat? Nee. Ja, dat gaat hartstikke top. En laten we dat hier gewoon op aansluiten als een mooie rotonde. En dan hebben we hier in principe... Dan maken we hier tussenin wel allemaal parkjes. Laten we dit hier gewoon open. Wow, dat ligt wel eigenlijk op een heuvel, jongens. Wel vet. Geef toe, het wordt wel vet. Nou, dan gaan we die scheid snelle dingen aan even aanleggen. Ja, zo, zo, zo. Oh, dat is wel prima, dat zie ik. Hoppa. Nu dan die kan hetzelfde. En dan maken we hier uiteindelijk gewoon een parkje in. Daar komt het hartstikke goed. En verder wil ik jullie even zeggen, jongen. Ik ben echt blij hoe City Skylines wordt ontvangen. Ondanks dat het dan een beetje een oud spelletje is. Maar ik wil gewoon eens een keer een hele grote stad samen met jullie gaan bouwen.
Dus dat gaan we ook zeker doen. Maar ik wou hier een kleine wijk wou ik in maken. Dus daar gaan we ook even kijken ook. Dus dan zetten we wel even op pauze. Dan kunnen we even alles allemaal... Dat moet sneller kunnen, jongens. Oh, dit duurt me nog veel te lang hier. Vertuig. Oké, laten we dat maar gewoon anders doen. Dat schiet niet op, jongens. Ja. Lekker even inkleuren. Allemaal leuke huisjes. Oh, nee, die niet. Hier wil ik geen huisjes. Daar wil ik eigenlijk een winkelstraat van maken. Zo. Dit wordt er allemaal huisjes. Dan wordt het misschien wat rustiger hier in deze wijk. Maar er worden wel echt dikke huizen hier. Dit niet hier. Dat worden wel heel kleine kakhuizen. Dat willen we ook niet. Nee, hier weer hetzelfde probleem. Kijk, dit gaat nog wel. Dat is nog wel een redelijk groot. Dat moeten wel een beetje mooie grote huizen zijn, jongens. In de bochten, dan doen we wel wat anders. Dan zetten we wel winkeltjes of zo. Dat lijkt mij wel een verstandig idee. Hoppa, mooi man. Hier nog wat huisjes. Hier kunnen nog wat huisjes. Ja, hier ook wel. Dan wordt het iets kleiner, maar dat maakt niet uit. En dan doen we het eigenlijk lekker tot hier. En dan hier ook nog wat huisjes. Er worden wel echt veel huisjes. Maar dat maakt niet uit. Flinke mooie bergwijk erbij. Zo, dan doen we dat tot hier. Dan kijken we wel wat we uiteindelijk daarmee doen. Hoppa, kijk eens aan. Dit is wel hartstikke top. Dan gaan we uiteindelijk natuurlijk weer parkjes, politiebureaus. Dat moeten we weer allemaal gaan aanleggen. Dan doen we daar hier één. Dan doen we daar hier één. En dan pakken we weer een ziekenhuis. Hier plaats ik eigenlijk wat kleinere ziekenhuizen. Dat doet mij eigenlijk maar een lekker kop bij elkaar. Hier een eentje, daar eentje. Hier een lekker eentje, daar. Yeah. En dan moeten we nog van die... De pas, waarom past het niet hier? Hoe dan? Oké, hier dan eentje. En hier past ook wel eigenlijk eentje. Maar we zijn gek, jongens. Top! Even kijken, moeten we nog een brandweer of een politiebureau? Ja, een politiebureau. Ik wil hier een klein politiebureautje. Hier eentje en een dierhoek eentje. Dan gaan we hier wel even wat scholen doen. Want we hebben echt helemaal niks van scholen hier, zie ik. Nou, dan doen we dat gewoon lekker aan die grote weg allemaal. Dan zetten we eentje van die. Eentje van deze. Lekker. En deze. Die past hier. Oh my god, die past gewoon allemaal bij elkaar, jongens. Dat is echt top. En dan gaan we weer van die leuke parkjes. Even een parkeerplaats hier. Voor die universiteit. Eentje, hier eentje. Kijk, dat is wel mooi. Dat gaat wel goed komen, mijn jong. Moeten we even... Ik wil hier lekker een parkeer... Nee, ik wil hier deze hier. Ja, dat past daar perfect tussen. Ik vind het helemaal mooi, jongens. Moet een leuke wijk worden. Hier, deze ook gewoon erbij. Even kijken waar die past. Ja, hier past die eigenlijk wel. Maar dat willen we niet. We willen hem eigenlijk in een mooie... die is veel te groot, dat ding. Deze is nog groter. Waarom zijn ze allemaal zo groot, man? Ja, ja, that's what she said. Hè? Oh, nee. Hoppakken, dan plaatsen we hier wel eentje, zo. Hier. Ik had ook nog van die ene dingetjes. Waar zijn ze? Ja, hier, deze. Dat vind ik wel leuk, altijd. Dan zie je altijd wat gebeuren, jongens, in de speelplaats. Nou, ik vind wel genoeg speeltijdjes, hè, jongens. We moeten nog even wat winkeltjes. Oh, de huizen zijn weer allemaal pleit hier, zie ik. Ah, dat vind ik niet zo heel mooi. Kijk, hier lekker. Zo. En dan doen we hier gewoon even wat winkeltjes. En hier wat winkeltjes. Even kijken, hier wat winkeltjes, ja, yeah. En hier wat kleine, overal met kleine, leuke, kleine winkeltjes. Ik weet niet wat ze daar gaan maken, een tankstationtje hier. En doen we hier een tussendoor, dat hoort ook altijd. Moet hier eigenlijk ook een metrolijn komen. Dat is wel even chill eigenlijk. Dus dat gaan we ook even meteen even regelen. Een metrolijn het is. Even kijken hoor, een metro, waar ben je hier? Dan hebben we die hier. Dat is goed voor de stad. Even kijken hoor. Dan kunnen we die hierop aansluiten. Zo. Kijk. Dan gaat die gewoon hier naartoe. En deze kunnen we hier wel ergens naartoe laten lopen. Zo.
Kijk, dan kan die weer hier naartoe. Dan laten we even een... Zo, even kijken. Waar gaat die heen, jongens? Waar kan die heen? Naar de industrie. En naar hier. En naar hier. En dan weer terug. Zo die gaat. Kijk, dan is dat mooi aangesloten. Hè? Dan wordt het echt een topwijk, jongens. Dan laten we even de full speed gaan. En dan komt dat helemaal goed. Krijgen we tenminste weer een flinke invasie van huizen enzovoort. Kijk eens aan, jongens. Dat ziet er wel echt top uit, jongens. Ja. Nou jongens, ik laat hier even een timelapse van lopen. Dan kunnen jullie even zien hoe het zich gaat ontwikkelen. En ik heb echt een waterprobleem. Nee, we hebben nog een waterprobleem. We hebben wel een waterprobleem. Oh, deze is nergens op aangesloten. Oh my god, lekker bezig jongens. Oké, let's go.